We eindigen het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname, die geldig is voor 24 uur vanaf vanavond 19:30. Tegen het eind van de nacht kan lokaal nevel of mist ontstaan, met name in bosrijke gebieden. Het weer van morgen is overwegend droog en zonnig. Plaatselijk kan er echter onweer voorkomen, voornamelijk in het westelijk deel van het land. De MDS waarschuwt dat de gevoelstemperatuur morgen kan oplopen tot maar liefst 43 graden. Het advies is om de nodige voorzorgsmaatregelen in acht te nemen. Ook geeft de dienst aan dat er kans is op windstoten langs de kust.